Initiatiefrijk en my lef voetballen, dat is wat Cambuur wil in dit seizoen. En of Volendam er nou de goede tegenstander van is, dat is nog maar even de vraag. Want de laatste 8 jaar wist Cambuur maar 1 keer te winnen. En dat wie vliegend hier. Maar de Ljelters hebben een pikstart met een prachtige paas van De Leeuw naar de rechterkant op Oebele Schokker. Voorzet van Schokker en de intikker van Michiel Hemmen. De nieuwe spits van Cambuur liet hem ogenblikkelijk zien. Eerste minuut van de wedstrijd en Cambuur zit al op vastsprong. Prima voorzet van Oebele Schokker die het goed het oersjoch had. En hetzelfde hield voor Michiel Hemmen die keurig voor het zinstander komt. Cambuur al na 1 minuut op een 1-0 voorsprong. En de Ljelters weer een 4 bij de betere ploeg juster in het Fiskusdorp. Hier werd een onval over de rechterkant. Maar de voorzet erbij is het Hemmen en die skampt te hollen. Het hier samen 2-0 wijzen kennen. Volendam kwam er absoluut net om te passen in een sterk Cambuur. Hier is er balverlies van onvierder Jack Tuyp. En dan kan Juri Rozen wat leuks bedenken. Hij hier mek naar Jokse al lezen kennen, maar hij kiest van dit lapje. Het gaat correct door de goal van Volendam-keeper Sonny Stevens Hinne. En op beneden is het Cambuur dat de onval ziet het hier via Mark Dimas. Prachtige paas over de hele naar Oebele Schokker. Schokker, mooie mansie voor hem, komt naar binnen. En paast hem dan nog aan Juri Roos in het chansie van de onvierder. Komt correct te kwart om de 2-0 vol te maken. En zo domineerde Cambuur in de eerste helft. Kreeg ik de kansen. Ja, en het kan hem zelfs alleen nog maar verweten dat die kansen net al die aanmaken worden. Dit is Oebele Schokker. We zien het ekkers van afstand. Prima schot. Vingertipjes van Sonny Stevens voorkomen de 2-0 in dit geval. En zo bleef Cambuur dominant in Volendam. Mark Diemers. Bal aan de voet. Tjinstander opziekje en dan zelfs zitten. Keeper Stevens hartst verrast. Oebele Schokker komt correct te let om de intikker te verzilveren. En zo bleef het lang 1-0 in het vaardiel van Cambuur. En is het hier Volendam dat er 1 keer uitkomt via De Lange. Maar de voorzet en de kopbal is van Michiel Kramer. Maar wat dramatisch keeperswerk van Dennis Telgenkamp. De communicatie met Mark Dijkstra is er net, maar de keeper komt echt vierstend te soft uit. En dan kan Michiel Kramer de 1-1 inkoppen. En dat gebeurt in de 44e minuut van de wedstrijd. De rest dan bij Cambuur, Tjen Volendam dus 1-1. In de tweede helft docht Volendam wel wat meer mee. Hier een vrije trap van Michael van der Werf. Die het oerde goal van Telgenkamp hinne. De kansen kregen de Volendammers net. En Cambuur bezocht het op een ei om gevaarlijk te worden. Hier is die orenkeeper, Sonny Stevens, echt net lekker vers. Maar de intikker van Roosde had hij wat mazzel. Hij zit precies op het goede plak. Alfons Arts zocht dat zijn ploeg in die eerste 20 minuten na de rest net echt lekker voetballen. Maar hier is de kans van Barto. In de 20e minuut in het veld komen voor de scorende spits Hemmen. Maar Barto stuit het op keeper Sonny Stevens. Dit weer de mogelijkheid op de vastsprongwest voor Cambuur. Het publiek voelt dat er meer in zit. Dus Cambuur supporters weer machtig mee reizigen naar Volendam. En de Ljelters zie je op een eideonval. Hier de oertreding. En dan de vrije trap. Mark Dijkstra zal hem met dat klusje beleggen. Hij sjocht naar de 16 meter en vindt Marco van der Heijden. Dramatisch keeperswerk in dit keer van Sonny Stevens. Maar het is vol de 2-1 van Cambuur in de slotfase, dus heel belangrijk. Ja, ik zag één speler van hun bij de vrije trap zeg maar buiten spel opheffen. Die stond daar links achter in de verdediging in de 16. Dus ik dacht slim, dan ga ik gewoon ernaast lopen aan de andere kant. En Marty geeft hem heel goed voor. En volgens mij dacht de keeper nog dat hij hem kon stompen. Net als de eerste helft bij ons eigenlijk. En ik kon hem net verlengen, dus toen ging hij erin. Ik heb nooit het gevoel gehad dat hun nog een goal zouden maken. Optisch waren ze wel wat beter, veel lange ballen. Maar wij wonnen veel duels, pikten veel tweede ballen op. Dus wat dat betreft zat er bij hun geen gevaar in en hebben wij ook weinig of niks weggegeven. Wat wel zo was, je mist op een gegeven moment een paar goede mogelijkheden. 1-op-1 Martijn en de keeper. Nou ja, op het moment dat je dan die ballen niet erin schopt, ja, dan kan wel eens heel sneu voor ons zijn dat je dan hier maar met een puntje weggaat. En ik ben blij dat vanuit de standaard situatie alsnog de 2-1 valt. En die overwinning van Cambuur juster in Volendam wie ik terjochte. Vaak wisten de Ljelters net te winnen, maar nu 2 jaar op Riegen. In Cambuur begint de nieuwe competitie dus prima met een 2-1 overwinning in en op Volendam.